Goedemiddag dames en heren, welkom op het museum Oud-Oosterhout. We zijn hier in de koffiekamer waar momenteel de expositie is van 20 jaar museum. In 1993 begonnen tot 2013. En er is hier in die 20 jaar het een en ander ontstaan. Deze platen die u hier allemaal ziet hangen, waarbij u ziet de grondlegger Frans van der Leeuw die het museum gesticht heeft. Meneer Van der Leeuw had een droom. Hij wilde een open luchtmuseum realiseren. En hij heeft dus ook gevraagd aan het gemeentebestuur: kan ik realiseren om een Brabants stadje van rond 1900 te bouwen op het verandaterrein? Nou, daar heeft hij op een gegeven moment toestemming voor gekregen. U ziet hier ook vanaf 92 tot 93 dat de familie Seur en Kees Caron en Dreze Stokkermans, die nog steeds hier rondloopt, een van de vrijwilligers van het eerste uur, bezig zijn met de bouw. Peter Kluit was de eerste secretaris en Joop Verlaan, die ons jammer genoeg een paar jaar geleden is gestorven, die werd de eerste voorzitter. Je ziet hier nog de Sint-Jans-basiliek en het mooie daarvan is dat door tijdgebrek hebben de mensen, de bouwers van miniatuur Walcheren, die hebben de Sint-Jans-kliniek gebouwd. En hij is bij de LTS is die helemaal geschilderd. En dan gaan we langzaam weer verder. U ziet hier nog een foto van een van de mensen, ook van het eerste uur, Ruud van de Pas, die ons jammer genoeg in 2010 is ontvallen. En in 2013 hebben wij dit jaar met de opening het genoegen gehad om samen met de burgemeester de heuvel weer een nieuw gezicht te geven en helemaal opnieuw in ons museum te onthullen. De expositie blijft nog heel de winter en ook het binnenmuseum, de Vlaamse schuur en de expositieruimte is uiteraard het hele winterseizoen nog open. En niet te vergeten, de laatste zondag van de maand is de drukkerij ook in werking tijdens het winterseizoen. Wij verwachten u graag en wij hopen dat u dan een fijne dag zult beleven op ons museum. Dank u wel. We zullen beginnen. Welkom, Dreze Stokkermans en Piet Klerks, mannen van het eerste uur. Dreze van het allereerste uur.